Gadverdarre, hebben we een lekkere dag uitgezocht. Het regent, dus we gaan lekker vuurwerk shoppen. We zijn dit keer bij HQ Fireworks. We zijn wel vaker geweest. Ja, dan eens kijken wat ze allemaal in dat assortiment hebben. Zo. Eens kijken. We hebben van alles. Ik denk dat we van links naar rechts gaan beginnen. Laten we dat maar doen. We beginnen hier in de vitrine. Ik start maar een klein spul. Dat is een kinderpakketje. Sterretjes. Taartfonteinen. Grondrolletjes, rookbommen. Single shots. Lachen. Die zijn wel leuk, hè? Dat zijn echt goede babypijlen. Volgens mij met goede fluiten met knal. Uit Spanje. Ja, maar lachen. Fluitbakje. Romeinse kaarsen. Allemaal zeer illegaal in Nederland natuurlijk. Een Jorgen fluitbak. 300 shots. Fluit met draaiende zilverstaarten. Kijk eens. Ze hebben de nieuwe LVT stickers al liggen. Dus als je naar HQ Fireworks komt, kun je ook gerust een stickertje meepakken. Of een paar. Geen probleem. We zijn bij de matten. Kleine matjes. En wat grotere matjes. Nitraatmat, Skullthunder. En een lekker Thunderbomb. Lekker old school. Piraatjes, 3 euro een pakkie. Herfstactie Viking Midgets. Titanium Salute, Thunder Kings, die gaan goed. Knallen lekker. Kleinere knallers. Piraatjes, vlindertjes. Condor. En Gatito, gaat ook goed. Mooi afgewerkt ook. Valancinet, gaat ook goed. Megatresk, leuke felle knallen. C-knallertje. Dat hebben we hier allemaal liggen. Strobo's, rooksignalen. Dat is ook wel handig als je voetbalwedstrijden zo hebt. Of een leuk feestje. En je wil een beetje rook hebben, kun je hier gewoon rook komen halen. Matjes, lont. Allerlei soorten lont. Dat is ook handig. Voor de echte knutselaars. Trakker 10 meter. Een aanbieding 13,5. Wow, mooie prijs. Spanish Chain Thunder. Dat is deze. Dat is ophangen met het touwtje onderaan steken. Dan heb je hier de time fuse lont. Dat gaat heel langzaam. En dan gaan één voor één gaan die vlinders af. Dat is wel te gek. Extreme Salute Rockets. Ook getest, gaan goed. Mooie knal. Met fluit en teel. Rode nitraten, red en pink thunders. Bobby's, marina's. Kunnen jullie ook terugvinden op ons kanaal. Leuke knallers. Megatress Explo. Ook hele dikke vette strijkers. Super vet. Kun je lekker aanstrijken en dan je eigen mooie strijker. Mooie kwaliteit. Troino detonanten. Color Whistling Salutes zijn ook echt goede knallers. Hebben we ook getest. Komen ook online. Titanium bombers nog niet getest. Daar een pakje van meenemen. Er zijn wel filmpjes bij Rotterdam Pyro volgens mij. Die had zo getest. Knallen wel lekker. Scorpio's. Ja, best knallen van België. Nitraatjes. Paarse, blauwe. Trueno nummer 4. Keihard. Ja, let even op de leeftijd als je komt shoppen. Je hebt categorie 12, 16 jaar en 18 jaar. Bij één vuurwerk dat is 18 jaar. En het andere vuurwerk is 16 jaar. En 12 jaar, het zal wel sterretjes of zo zijn, categorie 1. Dan natuurlijk ook een sticker van LVT. HQ Fireworks. Hoogstraten. We zullen een linkje van de website in de beschrijving zetten. Dan kunnen jullie even op het gemak kijken naar het assortiment. Het zal natuurlijk ook wisselen. Dus nou begin november dat we hier zijn, maar gegarandeerd dat eind november weer andere dingen in het assortiment zijn. Dat hebben we erboven liggen. 114 shots, 15 effecten, 2 minuten. Dan hebben we daar de Spartan,
140 shots, kilo's kruid, compound. Een lekker bakkie. Crusader, Atomic Warlord. Mooie 100 shotjes. 16 shots assortiment, Solar Rosé. Staat hij dan, Golden Temptation, LVT wire. Misschien wel de belangrijkste cake uit het hele assortiment. En nog een mooie wire van Jorgen. Dat is ook weer lekker op tempo. De huilbak. Ja, die zou wel lekker fluiten. Lekker rauwe fluiters. Hier het Edgy assortiment. Ja, wie dat heeft verzonnen, geen idee. Allemaal namen zie ik staan. Undish Fury. Een dikke rambak. Staat hij dan Dolphin Floor, Vlaamse leeuw. Hebben we ook geschoten, de nieuwe versie. Ook echt goed. Dikke effecten. Troublemaker. Ja, leuke bak. In aanbieding nou voor 100 euro. Mooie actie. Wat hebben we erboven liggen? Dat zal de Titan zijn. 140 shots. 28 verschillende effecten. 24 karaat goud. De dikste boeketten. Golden Tears. Unleashed box. Ja, dat is die Unleashed Fury. Dat is echt rammen. Ter wiel liggen. Golden Showers. Ah, die is gaaf. Dikke bak. Mooie gouden effecten. Meteor 1. Herfstactie. Call of Souls. Ook dikke actie. Kijk, we slaan een heel deel over. Dat hebben we hier nog staan. Old School, New School. Er staat ook online drunk assortiment. Hebben we ook wel eens getest. Volgens mij heeft Achie Arabier heeft hij ook wel eens getest. Ook erg hard. Kijk, wat hebben we nu allemaal? 200 shots blok. 200 shots, dat is ook wel gaaf. Gane fonteinen. Heel mooi. Mooie hoge fonteinen. 6 meter hoog. Titanium 20 shots, die hebben we getest. Hele rauwe fluiters naar Titanium Salute. Hier nog wat kleinere cakes van Jorgen zo te zien. Solaris, Styx, Venus. Dan hebben we hier ook nog een cake van Jorgen, Pyro Show 1. Hebben we ook wel eens gehad, leuk. Ook met die wisselende diameters. Dikke diameters, dunne, van alles wat. Crank. Ook nog vulkanen. Knalcakeje. Dat is wat eerder de Debbie Boo of Debbie Whoops was. Compound, of nee, hoe heet dat? Wat geperste spul. Nou ja. Hier nog matten. Grote matten. Beijing Celebration Cracker. Pyromax Salute. Ik denk dat we die eens gaan meenemen. Die moeten we eens even gaan testen. Die is wel gaaf. Die hebben we eigenlijk nog nooit geschoten. Kijk, wat hebben we nog meer? We hebben hier nog pijlen hangen. 2,5 inch pijlen. 1,5 inch, 2 inch. Voor ieder wat wils. En Heroes on Fire. Ja, dit is voor familiepakketje. Kleine fonteintjes en zo. Dat is eigenlijk een beetje het assortiment van hier. Mooie spullen allemaal. Eigenlijk het beste van alle winkels een importeur eruit genomen. En dat gekoppeld in één assortiment. Zo kun je het eigenlijk zien, hè.